Beste kijkers, goedendag. Ja, de komende dagen behoort het rustige en droge weerbeeld tot het verleden. Ja, rustig weer hebben we vaak gehad de afgelopen tijd, zoals op deze foto goed is te zien. Ja, in de komende dagen krijgen we echt te maken met meer wind en flink lagere temperaturen. En ik kan u verzekeren, dat gaat een jas schelen. Nou, als we kijken naar het weerbeeld voor vanavond en naar vannacht, dan gaat er al wat veranderen. Want in de loop van de nacht passeert er een zwak koufront met wat regen vanuit het noordwesten. Temperaturen zakken naar een graad of 13 en de wind waait zwak en die komt dan uit het zuidwesten. Nou, dat betekent op woensdag dat de dag in ieder geval begint met een beetje regen. Dat trekt dan wel in de loop van de ochtend weg. In de middag blijft het dan vrijwel droog. Een enkele opklaring slechts. En dan woensdagavond te volgen vanuit het noordwesten een aantal buien. Nou, de temperatuur die komt al minder hoog uit. Het wordt maximaal zo'n 15 à 16 graden. De wind die draait naar het westen en die zal langs de kust toenemen tot vrij krachtig. Dat is een windkracht 5. Ja, dan de komende dagen is het echt herfstachtig en veel te koud voor de tijd van het jaar. De temperatuur gaat gevoelig naar beneden. Vrijdag en zaterdag nog maar slechts 12 graden. Op donderdag staat er een straffe noordwestenwind, windkracht 5 of 6. Dat noemen we ook wel een krachtige wind. Er vallen geregeld buien. Vooral op donderdag bestaat er ook kans op hagel of onweer. Dus het wordt echt een beetje guur, zeg maar. Ja, en dat weerbeeld houden we tot in het weekend. Het wordt er niet beter op. De wind draait ook nog eens naar het oosten. Dus ja, een winterjas zal zeker geen overbodige luxe zijn. Nou, maakt u mooie foto's van het weer of de natuur, dan kunt u de weerfoto's natuurlijk insturen naar weerfoto@rijnmond.nl. Maak er nog een prettige dag van en heel graag tot morgen.